Deze zomer bezoeken we campings in onze gemeente. Deze week is dat Camping In Het Niet in Maasbree. Het is woensdag en dus spelen we weer de quiz. Yay! En vandaag doen we dat met Peter. Hallo, Uit. Montfort. En met Corrie uit. Zoetermeer. Hebben jullie een beetje geoefend op de kennis van Pelemaas? Helemaal niet. 5 vragen over de camping en Pelemaas. We beginnen met de eerste vraag, maar eerst moeten we even kijken wat de prijs is. Want we hebben een mooie prijs om weg te geven. Art Center de Rai stelt loten ter beschikking voor de verloting van de remake van de Victory Boogie Woogie. Het schilderij van Piet Mondriaan. Voor dit schilderij kleurden bekende Nederlanders als Gordon, Karin Bloemen, Rick Velderhof en Ahmed Abu Talib een vakje. 5 vragen en degene die de meeste antwoorden juist heeft is de winnaar A, B en C. We gaan beginnen. Hebben jullie er zin in? De eerste vraag. Cabaretier Wim Kan had er een achter zijn woning staan, waar hij zijn conferences schreef. Ook Camping In Het Niet heeft een dergelijk huisje. Wat is er zo bijzonder aan dit huisje? A. Het is een rond huisje. B. Het draait mee met de zon. Of C. Het staat diagonaal. A. Ja, laat maar even zien aan de kijkers. A. Peter? B. Oeh, was het juiste antwoord? Antwoord B, dat betekent een punt voor Peter. Ja! Ja, ze moeten nog een beetje wakker worden. Hè? Ja, daarom. Het Ja. is nog vroeg. Ja, het staat 1-0. Kom op hè, Corrie. Ja. Vraag nummer 2. Vroeger zat er 20.000 liter brandewijn in. Nu 2 twijfelaars en een kookgedeelte. Hoe heet deze woning? A. Accommodatie Bacchus. B. Het wijnvatje. Of C. Het proosthuisje. A, B of C. Een bijzonder huisje hier op deze camping. Het juiste antwoord laat maar zien. Peter zegt B. Corrie zegt ook B. Een zekerheidje. Ja, zeker. Is dit het goede antwoord? Het antwoord is A. Oei oei. Oh. Ja, ik heb er nog nooit in geslapen. Ja, maar er staat hem ook een bordje voor, hè? Waar? Op voor dat huisje. Ja, maar daarom zeg ik heb nog nooit in een wijnvat geslapen, dus vandaar. Ja, sorry. Wordt het hoog tijd? Het is tijd voor onze wethouder die elke week ook een vraag stelt. 3 maar liefst. En dit is zijn eerste. Hoe heet het natuurgebied, vlakbij Meijel, waar vroeger turf werd gestoken en waar je tegenwoordig leuk kunt wandelen? Is dat A. de Peel, B. het Veen of C. het Vlakbroek? Welk natuurgebied is dat? A, B of C? Ik zie Peter A. Corrie A. Het antwoord is A. de Peel. Het is A! Ja! Dat betekent, wat is de tussenstand? 2-1. 2-1. Spannend. Ja, kom op Corrie, hè. De volgende moet goed zijn. Vraag nummer 4. In Maasbree staat het beeld van een dier op de rotonde. Deze refereert aan het festival in Maasbree gedurende de zomerperiode. Welk dier staat hier op de rotonde? Is dat A. een ezel, B. een os of C. een kip? Ezel, os of kip? Het zou alle 3 kunnen, maar jullie zeggen... Het Ossenfeest. Precies, ossenfeesten. Ossenfeest. Is dat het goede antwoord? Het antwoord is B. een os. Ja! De laatste vraag gaan we spelen. Wat is de tussenstand? 3-2. De laatste vraag, heel spannend. Hoeveel veerponten heeft de gemeente Pelemaas? A1, B2 of C3? 1, 2, 3. Heeft een van jullie een idee zonder voor te zeggen? Nee? Jullie? Ik gok 2. B? Corrie. B. B? Ik ben eensgezind. Ja, eensgezind. Ik denk 2, maar... Heeft Pelemaas 2 veerponten? Het antwoord is B2. Ja! Ja, Het was een gok. een goede gok. Ja. 2 gokken eigenlijk Ja. wel, ja. En dat was de laatste vraag alweer. Dus dat betekent dat we een winnaar hebben. De tussenstand, wat is de eindstand moet ik zeggen? 4-3. 4-3. In ieder geval een winnaar. Peter is de winnaar! Ja! Gefeliciteerd. Dankjewel. Een heel mooi lot voor die prachtige Boogie Woogie.
Dat boekenboeken schilderij. Misschien hangt dat straks wel bij u in huis. Corrie, bedankt. Nog een hele fijne vakantie. Dankjewel. Dankjewel. Volgende week spelen we weer de quiz, maar dan weer op een andere locatie. Voor nu bedankt. We zwaaien. Groetjes en tot volgende week. Hoi.